Hoi allemaal, ik ben Erappel en dit is het verhaal en het verhaal van de lui om ons heen. De Shaken DJ's zijn al 11 jaar onderweg en het wordt tijd om u te vertellen wie veel dit beleefd hebben. Veel plezier. Ze worden eigenlijk geaccepteerd door iedereen. Dus het is gewoon feest. En of een echte accordeon in die huis te kunnen spelen, ja, dat zou een worsteling zijn. Het is geen boycott ten eerste stuk wat opgevoerd wordt. Ze weten het publiek altijd wel op een hand gekregen. Als je dan de dag daarna je de studio inkwam, dan kon je de deur open laten staan, want dat moest luchten. Want die geur die kreeg je bijna niet eruit. Het was 2005. Toen kosten we elkaar nog allemaal niet. Michel niet, ik kost Marco niet. Ik kost Michel eigenlijk alleen maar zo van zien van het rijden de nachtwacht toen dat tijd. En ik had toen een kameraad, die heet Dennis Mick. En Dennis die was zeg maar, ook een beetje een disjockey. En die had een kameraad, dat was Michel. En ze had geen nodig van Fruity Loops en ik had toen dat tijd waar ik ook deze jockey zeg maar. En ik maakte allemaal van die flauwekul liedjes. Nuts in de model zo, hadden goed voor de flauwekul. En ik had heel veel samples. En die Dennis die wou dan, die had dan gevraagd of ik die sample film had. Dus ja, is goed. En een of andere dag ben ik naar de nachtwacht gegaan met dvd'tje met al die files op. En dat was Michel. En zo zijn we eigenlijk in contact gekomen en dat is eigenlijk uitgegroeid in een vriendschap. En we zien toen zeg maar samen liedjes gewoon remixen zeg maar, zo wie samen naar de club van wie had er nog alweer, ik kan niet meer op de naam. Ze namen het Tokyo Hotel, maar dat is Patrick. Toch? Ik weet het niet wie. Hier ze wel het. Nee, niet Patrick. Wijkmans. Pieke. Oh ja, nu weet ik weer. Ik wist het even niet meer. Dus even kijken. Toen hebben we gewoon heel veel flauwekul gemaakt. Met die Maastrichtse remixjes. Goed een beatje eronder zetten, dat soort dingen. En uiteindelijk kwam ik op het idee om een hardstyle remix te maken van Fietsenvreemd. Tot Erappel het geniale plan had, begon Fietsenvreemd remixen met de tent. Ik zei, ja, Erappel, zei jong, dat wordt niks, is dat alleen gaan doen. En hij had er alleen maar een hardstyle kick onder gezet, gewoon BPM 20 omhoog gegooid, hardstyle kick eronder, klaar. Dat heb ik gemaakt, dat was toen de tent. En die had ik gemaakt, ja, het sloeg nergens op, maar een feestfabriek, iedereen vond het geweldig en leuk en zo. En zo is het eigenlijk een klein beetje begonnen. En die draaide niet met carnaval in de feest. En ja, op een gegeven moment, iedereen, wat is dat voor een remix, dat moet ik hebben. En dan heb ik het over, ik denk 2003 of zo, dus het is niet zo dat iedereen toen al een synthesizer op zijn computer had aangesloten. Veel waren daar goed mee bezig met een beat eronder zetten en het was fantastisch. Ik zit hier al en zeg, je moet er wat mee doen. Ik zeg, dat moet er op mij goed brengen, dat moet bij ingezongen worden, dat moet van ons gebeuren. Maar ja, Erappel, kan niet zingen, ik kan helemaal niet zingen. En we hadden het contact, Marco werkte toen bij de Celebration, die was altijd lekker met de microfoon met zingen. Ik zeg, we vragen die gewoon of dit nummertje wil inzingen. Erappel en Michel waren bezig met muziek te maken en eigenlijk hadden ze iemand nodig wat er kost op zingen. En toen werkte ik toen in de Celebration samen met Silas, met John en dat soort dingen, ja, en allemaal collega's. Toen eigenlijk is Michel nog daar komen weggeholpen. Toen hebben we een plaatje opgenomen. Het is begonnen met de tent, daar is het mee begonnen. Ja, zo gezegd, zo gedaan. Ik heb connecties van platen bij een studio wat ik had uitgebracht bij Brian en moest ik het opnemen. Ze zien voor bij die Brian Stelten terechtgekomen. Dat is, die heeft een aantal cd's voor ons geproduceerd. Bijna allemaal tot op de
Even goed denken, hoor. Dit heb ik vergeten. Volgens mij de laatste twee cd's heeft hem alles geproduceerd. Die wat nu zien uitgekomen, die heeft niet zo natuurlijk allemaal gedaan. Toen zijn we naar Brian gegaan en daar is het gezeik echt allemaal begonnen. Dus Brian, hij heeft ze de originele, hij heeft ze de Erappels versie. Toen dat type waren jumpen natuurlijk hierin, van Frozen Flame en wat allemaal, Jack and Hyde. Dus ik in deze stijl moet het moet knallen, moet vegen, dan kan we dat volgende week inzingen. Dus daar had dat gemaakt. Veel met zijn rijden naar de auto. Nou, als ik nu terugluister, ik zou het niet zo goed brengen zo, want het is 10 jaar later nu, het is gewoon verschrikkelijk. Als ik eens terugluister, ik moest ook heerlijk zien. Maar dat wordt aan de basis van de Shaken DJ's. Het zijn 3 hele goede vrienden, maar met z'n werken, die is echt, de een doet dit, de ander doet dat, maar de een heeft weer een mening over dat. En ja, dat is wel echt Shaking DJ's. En daar moet je wel ook even aan wennen als je met ze werkt in het begin. Vooral ik. Maar dat is allemaal goed gekomen en uiteindelijk heeft zich dat ook allemaal een plaatsje weten te krijgen in de groep ook bij hun. En ontwikkelden ze zich van, ja, die gaat dat doen, die gaat dat doen, die gaat dat doen. En ja, dat is wel het sterke punt van de Shaking DJ's ook wel. En ze weten hun eigen plek, ze zijn alle 3 ook heel verschillend. En dat maakt ook wel de Shaking DJ's. Het was altijd wel leuk in de studio. Ook goed te doen te rollen. We zaten meestal voor een liedje. Echt van 's morgens 10 tot 's avonds 6 zat er op één liedje. En dan waren gewoon gekke hoes af en toe. En ja, ze moesten meer altijd hebben in het begin. Het is van hop en dan ging ik weer. En dan hop de kracht weer en dan achter me door. Maar dat was gewoon allemaal voor de flauwekul. Maar het was wel leuk. Het was echt leuk, die studioperiode in het begin. Wat schroef voor zich wel lief? Nee man, schroef! Voorzien avondwaarde jongens, voorzien er allemaal voor lief! Echt goed? Hey, gewoon voor lief! Hey! Want ik ben een beetje verleefd. Met die wil ik eerlijke nachten beleven. Met die ook een beetje verleefd. Oké Marco, kom jong, kom Marco. We gooien wel op de hoor, kom op de hoor. Mijn idee, dat was even gewoon 1 keer, voor de tent. Nee, dat zelf op YouTube zoeken zat. Nee. Ik denk dat via mijn website, ik had toen volgens mij nog een eigen site voor DJ Michel. En toen ik hem daar gratis donaten aangeboden. En dat het toen al heel snel ging. En dat waren niet zozeer hij in Maastricht, maar het waren meer in Larnaken, Rekum, Gelk, die omgeving. En tot het toen echt, die gingen natuurlijk sowieso al van een boom boom eronder. Toen kwam een aanvraag binnen van Giel, eigenlijk een kameraad van mij, om een bijzit komen optreden. Natuurlijk al heel veel sfeer, want ik kan me optreden. We gaan net de intentie om te doen natuurlijk. En we hadden toen nog niet, maar volgens mij maar 3 of 4 nummers. Volgens mij was dat de tijd, was met Maria, een beetje verleefd. Volgens mij waren het die 3. Zeker weet dat, net die 3 waren het volgens mij. En Anne hadden nog een, maar die is nu op CD uitgekomen. Dat is de Tuddessel. Dat is, die zal geen kennen, maar dat is van Chelsea Dagger. En die hebben we natuurlijk gemaakt, maar die is nooit in hem uitgekomen. Die is gewoon volgens mij wel op het internet, zat gewoon te saai. Maar wij hebben niks met gedaan geworden. En dan moest een repertoire maken, dat was maar 1 nummer. Maar dat was geboekt van een half uur. Ja, wat gaan we doen? Ja, dat begint natuurlijk met de tent. Dan hadden we de ganse intro maar gemaakt, of weer 7 minuten door. En de eindigt met de tent, maar ertussenin, dat was zo'n 20 minuten te vullen. Dus als ik het niet vergis, hadden we Nothing Else Matters van Metallica, hadden we de gitaarsolo hadden we erin. Liberté, dus hadden we erin gezet. En dus L'amour toujours hadden we er ook in zitten. En Liberté dan.
Maar dat was eigenlijk wel inderdaad de planning van, kom, verloren wat voor hebben. We hadden dus t-shirts, dat hadden we gekocht. We hadden dingen laten maken, korte broek. Ik ben niet vergeten, we hadden nog de felwitte korte broek met zwart en roze. Dat was de allereerste korte broek. Volgens mij heb ik ze zelfs nog in de kast liggen. Ik heb alles bewaard vanaf het begin. En dat waren, als ik me niet vergis, roze t-shirts wat boven met begonnen met die kleine Shaking DJ's bovenop. En toen hadden we nog niet de stropdas, want ja, de stropdas is nu afgevangen. Door de nieuwe t-shirts en dan is het Shaking Marker 08 als ik me niet vergis, of 06 als ik me niet vergis. Veer hadden zeg maar een vaste, ja, niet echt vriendengroep, maar wat altijd in de feesten of in de nachtwacht kwam toen dat die. Die hadden we gevraagd of ze bij gewoon lachen hier brullen. Het is weer nog goed, toen bestond de nachtwacht nog. Toen zien we vanuit de nachtwacht zien we met een bus. Halve lui die wat de smetmogen hebben voor een bus gekregen, of een bus ingezet. Zien we met 50 eigen man naar dat feestje toe gegaan. Volgens mij 80 man, weet ik niet. Zien we naar IJzer gegaan. Dus eigenlijk had ze al een ganse aanhang metgenomen. En we komen dus daar aan, hoe we dachten dat we moesten zien. En we stappen er met 50 man uit. Toen bleek het dus niet op die locatie te zien hoe we moesten zien. Die lui die waren allemaal zo wat kapij binnen. Dus ja, we moeten toch geen zien? Nee, je moet er weer zien. Dus alles weer op. Allemaal weer terug in die bus, we waren volgens mij een kilometer weer. Dus allemaal weer terug in die bus. Ja goed, en daar kan ze dan het allereerste optreden. Ik weet nog gewoon pap van mij, toen leefde toen nog, die ging toen nog met... Nee, toen leefde Marco zijn pap nog. En die ging altijd met, die bouwde altijd toen dat hij het geluid op en die gaat een beetje mixen zo. En dat was altijd leuk met zijn blauwe afgezeekte bus met overal deuken in. Dat was wel altijd grappig. Ja, dat was echt lachen, gieren, brullen. Er hadden confetti shooters bij. Ja, die beige wisten goed deed wat gebeurde eigenlijk. Die vonden het grappig. Hij zei, ja, een bus met 80 man en we stellen allemaal, ik weet niet hoeveel te drinken en dan ze drijven niet van je achterlijke in toen dat die roze heuvels, roze polo's en die jongen gaat zingen, maar dat was best wel leuk geworden, nog aangeslagen en toen hadden we alle drie gezegd van dit is wel grappig, dit is leuk. Het was eigenlijk gewoon het ontstaan van de Shaking DJ's het allereerste optreden. En ja, eigenlijk is het dat super bevallen. En toen wordt eigenlijk ook gevraagd, meer optredens wordt er toen nog niet gevraagd. En toen hebben we gezegd van, weet je wel, jongen, we gaan er meer mee doen, we gaan een ganse album opnemen. En ja, zo is het eigenlijk gewoon ontstaande. Maar het allereerste optreden bleef nog altijd bij, van met die bus er aankomen. En dus bij die sporthal stonden, tot echt die lui stonden te lopen, wat gebeurt hij allemaal, weet je. En ja, wat over de geteld, ik denk een vader met zijn rijden, ja. Anders zou ik het niet weten, nee. Maar dat was dus de allereerste ervaring met Shaking DJ's. Ik zie de tent is het eerste nummer wat we hebben opgenomen. Zal dit dan misschien zo'n film kunnen zien van het allereerste optreden, de tent? Ja, goed, wie durft wat spatielag te doen? Allee, Oh nee, pas de laatste. 2007 Ich hab den schon gehört, als du ihn grad gesehen. Da läuft nur in der Luche wie ein Ton. Ich frag mich alles, ob ich gar nicht komme. Ach liebe Stadt, die Musik Valentine. De tent, ja, de vaste laaftrap. Dat heeft er nog een aantal jaar geduurd en toen is het afgegaan. Ja, is het afgetrapt. Wel een vaste laaftrap wel afgetrapt, ja. Helaas. En ich was früher das schöne knappe Fan. Ach liebe Stadt, ich will mich gerne raus. Erst ich zu door, gestern seh ich dich auf Straß. Ach liebe Stadt. En toen, wat natuurlijk, wat gaan we erin doen? Maken we één plaat en laten we er bij zitten? Of willen we serieus weer gewoon? Het was natuurlijk niet de vraag serieus, maar of maken we een opvolger van de tent? En ja, toen kwam de Wals op Maria. Natuurlijk ook een Limburgse evergreen. Eerder moesten wij daar aankomen. Maar een Wals, dat kind wel in een draaikwaa of een kwaadsmaaltje €1 tot dat gaat pompen. Dus ja, weer een telefoontje naar Brian. Brian, de Wals op Maria met fietsenframe. Dat beginliedje origineel. En dan dat kom nu maar samen. Dat is dan gewoon.
de kwaadsmaat zitten. En dan is dat maken met, je werd er nog groot met Ixel, drop dat beat. Dus ik moet er gewoon doorheen lopen op het refrein. En een kick, een baslijn, dat melodieke, klaar, weer niks. En tussenstukken moeten gewoon met die gitaar origineel blijven. En dan komen we dat weer in zingen even dus dan. Jongens, even lekker zoeken! En ze begint te kriebelen en de mond tegen neer. Het is steeds verder wiebelen. Ze zeer. De beste gaat vervelen. Wij zien wat ze moest doen. Kom nu met alles staan, kom weer gedronken. Jongens, kom op jongens! Kom nu met samen. We hadden 2 platen, de tent was Maria. Maar dat wil ze meer hebben. Dan moest je geen cd met 2 platen. Dus ik eens platen uitzoeken. En als we niet vergissen, hebben we toen voor Rode Hezen een nummer gedaan. We hadden toen natuurlijk alleen maar cover en Limburgse platen, omdat er mee uitgebracht worden. De Neuzenmoeg, denk ik, ja. Toverdokter. Idee van Eerappel, de slechtste plaat van de Zoets. Wie nog een jongst was. Och niet zo'n heel succes. Dat ding was er dan nog allemaal op. Dat is toch wel erg eigenlijk, hè? Dat is dan niet wel bels. In ieder geval, we hadden een cd met, ik denk, 15 nummers. En als we het alweer van toen aansloegen, van de 15, natuurlijk van album precies, dat is best prima. We hadden leuk, maar dan had ze een repertoire voor een album te vullen. We hebben de cd in begin januari 2000, even spieken, 7 denk ik, 6 januari 2006, uitgebracht. Op een avond of een zondagmiddag in de feest hadden we gevraagd de locatie mochten lenen. Met artiesten van Outremun, Joie de Vivre. Ik denk dat Huub daarbij was, Veerdaan, Nick Gielissen, als ik me niet vergis. Ja, in ieder geval wel de gans gevuld die avond. En het was gewoon verrassend tot die ganse zaak op zondagmiddag om 4 uur of om 3 uur gewoon nokkie vol stond. Je wist dat je gewoon niet verwacht op zijn familieutje nu dus. Je hebt een kind, je hebt vrienden, dus je bent blij dat er 120 maanden stond. Er werd zelf in ieder geval in de feest binnen. Ik denk op dit moment een 400, 420 en dan zit dat wel vol. Ja, die zouden er lang staan hebben. Natuurlijk hartstikke top. Maar dat drop voor ons natuurlijk naar meer. Dat willen we wel. Leuk, weet je, de lui kennen dich. Het is leuk dat ze Limburgse peetjes zingt, wordt gewaardeerd. Sowieso in eerste instantie wordt het in Maastricht niet zo gewaardeerd. Het was altijd een beetje van, ja, dan komen die schreeuwers, die kunnen toch niet zingen. Klopt, ik kan niet zingen, Eerappel kan niet zingen, Mark was niet de beste zanger, maar we redden dus op dat moment gewoon. Ze weten hun zwakte en hun zwakte ligt natuurlijk in de zang, zelf eigenlijk. En ze compenseren dat met andere eigenschappen die ze ook wel moest hebben, want anders dan pakt het publiek het ook niet op. En ja, ze weten dat grote ja, te verbloemen is misschien een slagwoord, maar ze weten het goed te verpakken, waardoor in het totaal geheel ja, het gewoon feest wordt en de lui met de hand boven de kop staan. En de dag daarna zeggen van we zien op een feestje geweest, chicken DJ's worden aan de dansen op de kop. En uiteindelijk gaat het daarom. Niet van ja, ik heb fantastisch gezongen en de sterren van de hemel en voor de rest zit iedereen met de open mond stond te kijken van ja, dit kan goed zingen, maar er gebeurt weer niks. En dat is ja,
Ze snappen dat heel goed, dat daar natuurlijk een stukje zwakte ligt. Maar ja, nogmaals, in het totaalplaatje, who cares? Ik denk dat de grootste zwakte die ik heb meegemaakt bij ze was wel het 's ochtends hier komen om 10 uur terwijl ze tot 7 uur 's morgens hadden gewerkt. Zingen of zo van Marco, wakker worden, je moet zingen. En dat die hier gewoon op de bank staat te slapen. En maar ja, dat kreeg erbij. We hebben ook heel snel de tijden naar 1 uur gezet. Vroeger begonnen we om 10 uur. En ja, dat was not done als ze tot 7 uur hadden gewerkt de dag van tevoren. En daar hebben we dat heel snel bijgesteld naar 1 uur. En toen ging het wel wat beter. Ja, jawel. Nou, het zwaktepunt van de Shaking DJ's is misschien hun sterkste punt. En dat is gewoon muziek maken. En niet al te zeer denken van, oh, is dit wel allemaal precies op de noot en is het wel allemaal goed. Kijk, ook in producties zitten, de pure muzikant zal zich wel eens omdrieën en denken van, ja, nou, dat akkoord, dat klopt toch helemaal niet. Of dat nootje zou door niet zo moeten passen. Maar dat is niet van belang, en zeker niet in deze muziek. Kijk, als je klassieke muziek maakt, is dat een heel ander verhaal. Maar in dit geval is het gewoon van, we maken een nummer. En of een echte accordeon in die hoogte kan spelen, ja, dat zal hun een worst wezen. Zij vinden dat leuk. Ver zullen we dan meteen beginnen te denken van ja, een echte accordeon holt dat niet, dus kan dat ook niet. Daar trekken ze zich niks van aan. En dat is misschien ook dat is van de ene kant muzikale zwakpunt. Maar ja, dat doet er niet toe en dat is in mijn ogen ook hun sterke punt. Gewoon doen, kijken hoe het komt en dan hopen dat het slaagt. En dan hebben ze natuurlijk aan de afjes, dat kan hun 2 maanden, 3 maanden, laat maar gewoon. Allemaal prima. Ik heb het initiatief van aangetrokken, ik heb me altijd tegen iedereen netjes gehouden. Laat maar gewoon, laat maar lullen. Veel doen zijn eigen ding. We zien wat op het strand. We zien ook kasteleins die wat zeggen van, ik vind het niet leuk, maar ik draai u wel. Omdat gewoon daarvoor al is, de leeuwen de guren. En dat is dan ook leuk natuurlijk, want ja, god, de vinden ze leuk of de vinden ze niet leuk. Dan zien ook gewoon lui die worden wel gerespecteerd. Het enige wat ik eigenlijk hebben gewonnen is een paar platen gemaakt of ik een remix hebben en iemand hier dankzij ons hebben gehuurd en ook tussen deze wil kopen. Die lampen die zijn die zaken in de rijden die is goed uitvoeren. Ongelooflijk hè. Het volgende beetje ben ik even op vakantie moet blijven in en hoor blijven zeggen ik zet ik er even neer. Ik zal er niet meer zetten. Zal ik erbij doen? Komt die op de rij? Dit is een dag. De Heefeest. Heefeest in Oeteren. Dat was toen. Daar zien we één keer geweest. Ja. Boert, meneer Teunis, Frans Teunis. We komen er binnen en dan ziet Frans, jongens, we moeten naar achter. Hij zet de drinkkaart. Dus ja, weer natuurlijk flink gedronken. En we zien er niets meer teruggevallen. Ik geloof dat we op het podium hebben gezeten, we zaten allemaal zo achterheen zo. Ja. En tot ik wel iemand even links en rechts even mijn mond leeg goede terug kost. Dat is toch dat is toch een keer gebeurd op een optreden. Dan zien we luisteren wel even. Gaals gewoon wat dit. Ik zal niet Frank Sinatra zien. Ja. Nee, dat was bij Beer en Whisky, dat ding is dat niet zo. Toen zong ik nog niet echt veel meer toe. Oh, oké. Ja, dat is nu steeds niet. 17 augustus 2008. 17 augustus. Op dinsdag Dat is een dag geweest dat ik met een tomtom op een fietspad ging. Op peerderijpad. Peerderijpad. Vertel. Met een tomtom. Ja, Mark had een tomtom tegen verkeersmis. Tegen verkeersmis. En er waren een tomtom van 2 tientjes, want Heuvel was er wel heel erg blij met die. Maar Heuvel had boven naartoe gingen. Marcus zat met de tomtom maar en kwam op fietspaden terecht. En kwam van niet hoe het boven ons te zien. Meer goed. Dat was iets tomtom kids een cool nummer natuurlijk. Tomtom van een domdom. Een domdom, ja. We gaan even wel denken hè. Nee, maar wel lachen dit trouwens. Die leeft nog via de Commodore weer aan het zeggen. Ja, die liep nog een batterijen. Maar iemand Heifeest was ook wel een leuk. Zeker, hartstikke leuk. Ja, absoluut.
Maar ook dat was in onze beleving denk ik wel chic is wat het eigenlijk was. Want het is ook, Maar dat kwam ook lui speciaal toen. ja, zeker. Is gezellig. King of Beatles for this. Please stop. Van zien samen gezellig bijeen. Wat houden van feesten dat je niet alleen. Compact de avond zijn schoen nog en wit. Wat voor een beetje conflict of nog niet op het. Ik ben naar je buiten. Kom dus nog eens in. Wat van weer en van whisky. Kijk die glorious. Nu zal van achteren. Die kwaliteit constante en zoek je vriend. Dan was het gezellig en dan is het diep. Toen kreeg je misschien maar een flinke pret. Van over en was even gek. Weer alles kom nu schud nog eens in. Wat van weer Dus de carnaval doorgekomen met dat cd'tje. En toen zien we gewoon brainstormen met Brian. Dus ik luister, het is hartstikke leuk geweest het carnavalseizoen voor ons. Even dus 15 of 20 optredens gehad hebben, waren we gewoon de koningen. Want we wisten niet beter. Het was fantastisch, lui volgen ons. We kregen gratis drinken bij de optredens. Het was gewoon hartstikke gezellig, hartstikke leuk. En we zeggen tegen Brian, dus ik verwond dat wij al zitten. We gaan professioneel aanpakken. Er moet meer werk ingestoken worden. Voor mij maken daar ook instrumenten in komen, wat echt zien in plaats van alleen maar in de computer. Het moet gewoon top klinken. Is Brian ook gaan investeren in zijn studio gebeuren, want hij was ook niet heel erg serieus bezig op dat moment. Veel waren die Ierse groep wat bij hem kwam opnemen. Als de jongens hier binnenkwamen, iedere dag wat ze bij zich hadden, dat was van het tankstation. Dus dan kwamen ze met zo'n broodje gehakt om 's morgens om 10 uur met weet ik wat voor een saus erop. En dat lag je lekker de hele dag te broeien tot als ze het op hadden gegeten. En als je dan de dag daarna hier de studio inkwam, dan kon je de deur open laten staan, want dat moest luchten. Want die geur die kreeg je bijna niet eruit. Maar ja, dat hoorde er een beetje bij. En ja. Malibu! Nee, dat was een goeie. Die ruik je niet. Nee, die ruik je echt niet. Meestal die ruik je die juist wel. Die ruik je niet. Jij misschien niet. Holy shit! Heel hoeken. Kom die maar binnen. Vooral in het begin was het wel van, in het begin als ze hier binnenkwamen was het wel van, we hadden iets leuks altijd, ze waren vroeg hier en dan bleven ze tot 's avonds, na etenstijd ook vaker. En ja, dan moest je eten en dan was het meestal gewoon frikandellen, een bord vol met frikandellen of zo. En de keren daarop was het wel met de mannen dat als ze nog niet binnen waren om 1 uur, dan hadden ze wel frikandellen, frikandellen, frikandellen. En de hele buurt kon meegenieten hier. En ja, iedereen wist dan meteen van, de Shaking DJ's zijn daar. En toen hebben we voor de tweede CD gekozen, om die op te nemen. En dan zien we gewoon samenwerken met Erik Gele, ik denk met Frans Teunis en Zishoen. Als ik me niet vergis. Het kan nog zien tot op de andere steden, maar volgens mij staat op dat cd'tje zo gezet. En we zien dat we opnemen met Joie de Vivre. Hij gaat ook een lekker stuk natuurlijk. De remix van Uster, wat het gewoon fantastisch deed nog steeds. Ondertussen ook al 9 jaar geleden, dat moet je wagen. Onze versie, de originele is natuurlijk nog 4 jaar oude misschien. We hebben een cd-presentatie gaan organiseren in Smeermaas, in de Goede Zaal, of Erappels. Maken wat connecties in Smeermaas met de woensdag en dan zei hij, ik moet dat zeilke hebben. Want kinderen binnen, ik denk 1100 man. Dus weer dat op touw gaan zetten, die zaal gaan horen, dat op touw gaan werken, dat moest liegen en geluid, dat moest alles zelf gaan regelen. En we hadden er natuurlijk niet iemand geen moed van gegeten. Dus Erappel maar kon niet met zijn 3 been gaan zetten.
Wie goed is de zaal, moet even geluid neergezet worden, lui gaan bellen. Op dat moment werkte ik altijd een geluidsbedrijf. En die had dat dan via zo geregeld. En dus volgens mij was het 27 december, juist na de keers. En weer de zaal in, de wedstrijd niet wat ze moest verwachten. Tweede CD van ons, een Belgisch was het razend populair CD in. Dus ja, wat gaat het geven? We kwamen er binnen de avond. Ik denk tot de deur en dan maken ze ook dus maar geropen gewoon. En die gingen dus nu ook maar geropen, maar om een kwartier voor 8 stonden er al 300 man voor de deur te wachten en bij ons binnen te komen. En een Belgisch kwamen ze in alleen. Er zit de carnavalvereniging van ieder deur op met de prins en de aanhang en de touringcastbussen uit de omgeving Hoger en België. Die stonden gewoon bij ons voor de deur om binnen te komen. En ze zeiden, wat is dit? Dat komt toch helemaal niet. En dan maakten we de deur open en om 8:30 stond het nog niet vol, tot 3 uur. Ja, dan wist ik gewoon goed dat ik toch nog gedeerd, dat was niet een half jaar beneden zat. Ik ben niet meer moeder, en ik hoor het mee op dag. Die weet het niet, je hoort het niet. Hey, hallo, lekker stuk. Hoe wordt het niet, doe toch hier aan je spits. Weerman, ik ben niet meer moeder, en ik hoor het mee op dag. Die weet het niet, die wordt het niet. Hey, hallo, lekker stuk. Hoe wordt het niet, doe toch hier aan je spits. Ik ben niet meer moeder, en ik hoor het mee op dag. Die weet het niet, oh, het is daar. Die weet het niet. Maar zo'n CD-presentaties die zien wel te gek. We verzinnen altijd leuke dingen, al vuurwerk. We hebben ze special act gehad, Milk Inc. Allemaal tot op de week van 2 dagen van tevoren. Bij de radio. Bij welke radio toen hebben we eens gezegd van tot Milk Inc. kwam. Maar volgens mij zien er niet veel lui ingetuind die dachten van ja dat zal wel weer. En vooral wie weer opkwamen toen op de CD-presentatie, SK3. Dan zagen ze, ja, nu kan Milk Inc. helemaal niet, maar wat de lui niet in de gaten hadden, dus dat veel goed op het podium nog stond. En dat was wel leuk om te weten, of het maakt dat weet ik niet, maar die Milk Inc. had van tevoren een award-uitreiking. En die hadden zoommasties met van alles wat ze moesten hebben. En bij de uitreiking hebben ze zich een ruzie gekregen, onderling. Word, wat dat is gebeurd, weet ik niet. En die zien dus echt, die hebben dus volgens mij een uur of 1,5 uur in de auto blijven zitten. Die zien dus niet naar binnen gekomen, niks van wien aangebroken, wat zo, helemaal niks. Die reden echt naar het podium gekomen, een ding gedaan. Met bijna een paar foto's gemaakt hadden. Goed, weg gingen ze. Maar dan wordt een gigantisch deel voor een cassettebankje. Zo wie is een geluidsman dat ze zeggen. Die mensen zo lekker. Wat we natuurlijk niet zien, is natuurlijk dat van Nederland we dus draaien zien. Er zit natuurlijk veel meer omheen. Voorzien het iets optreden, ging de pap van Marco met zijn geluidsrek. Van Marco zelf, 3 microfoons ingeprikt, iedereen aan een andere microfoon. We wisten niet hoe we allemaal draaien, allemaal super grappig en zo. Toen kwam er een geluidsman, volgens mij gaat dat Bart. Die heet ook nog een teacherbus gewerkt, de feestverleiding. Dat is eigenlijk eens knippen. Bart, de geluidsman, die is ook een teacher met geweest, met het geluidsrek van Marco, allemaal hartstikke leuk, in de auto laaien, gewoon, de wedstrijd moest goed kunnen, ze wisten ineens wie de kamers moest insteken, die dicht maar gaat, als je tegen hem zei, mini-microfoon, dan moet je het heller. Ja, dan
Ik heb tegen aan het zoeken hoe de volumeknop zat, weet je wel, hartstikke grappig. En je hoort dat we natuurlijk even lachen, die met hem, Lisa Bart, we moeten natuurlijk wel een beetje fatsoenlijk kunnen hebben. En toen kwam Patrick, natuurlijk een super goede gast, niks mis met, volgens mij tegenwoordig geluid van Fabrizio, dus dat deed het aardig. Is met ons met geweest, maar Pat had altijd het vuitje toen, dan heb ik het even iets 2 jaar, maar altijd de verkeerde plaat op te zetten. Dus als via een plaat aankondigde, dan deed Patrick altijd gewoon de volgende. En dan waren we de strijd niet, Pat, hartstikke grappig aan de hand. Ja. En toen moesten we tot broeder van Matthijs worden geboekt, wat natuurlijk nog steeds bij ons is. En hij ging trouwen met Wendy. En hij vroeg dus, je kent Matthijs via de Facebook, hij werkt ook als technicus. Kun je bij mij komen optreden, broerlof? Nou, goed, prima. Dan zit ook komen optreden. Alleen de eerappel was weer vergeten. Dus de eerappel was er niet bij. Toen hebben ze als ludieke actie gezegd van, morgen gaat je met ons met en bouw ik de hele avond vrij. Dat is geuit in ongeveer 4000 weken wat er doorheen zijn gegaan in de avond. Alleen ja, ik word er met hem metgegaan en ik word me echt onnoemelijk aan het ergeren van de rondzingen, de piepen en de kraken van de microfoon. Dus ik ben me op een gegeven moment op mijn vrije avond met me zaten kloeten met gewoon bemoeien. En dan heb ik gedacht, dit komen we anders doen, dit komen we toe doen. En toen waren een keer de laatste 4 liedjes waren zonder piepen en kraken. Dus alle 4 zich opmerkten van, alle 3 opmerkten van, wat is dit? Daar hebben we er niets mee gemaakt. Toen is de vraag gekomen of ik vaker met wou komen. Ja, en dat heet je nog uit, ook al ondertussen 7 jaar of 6 jaar nu bij in ben. Goedemorgen. Vanaf dat moment hebben we zorgens eigen microfoons aangeschaft, met Matthijs in onze crew genomen. Dat wat er nu nog steeds bij is. Volgens mij gaat er nu 8 jaar of 9 jaar met ons met. En dan is Eda Kier in de busje bij, maar lag je hier brullen. Dat is alleen maar acute, de muziekhaal. Dus ja, Matthijs, ja, was gewoon de vierde chic en DJ, klaar. Is er altijd bij. Ben je daar klaar met? Harry. Zo. Uit Harry. Allemaal! Bij zo'n paard. Loco, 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 loco. Geef me met die mens. Loze bier. Fijne hele tijd. Vrienden van Amerika. Chic en is aankomen op een locatie. Dan stonden de vrouwen eigenlijk allemaal op boete te wachten. Ze zien allemaal van, iedereen kan eerappel, iedereen kan eerappel, boven komen, iedereen kan eerappel, maar alle frituurs kunnen eerappel ook. Boven komen, eerappel, we precies hoeven moeten eten. Om gans aan de kant van de bar te beginnen. Dave, hoe ziet je begonnen met de Shaking DJ's? Dave? Hallo? Maar Bas, ik denk dat er niet reageert op Dave. Dus een bijnaam is eerappel. Dus is... Gaat het even wie? En mij gaat natuurlijk wel eens wat verteld, hè? Stelletje. Maar goed, Eerappel. Ja. Eerappel, hoe zit het met een bijnaam? Met mijn bijnaam? Hoe lang heb ik mijn bijnaam al? 16 jaar, 16, 17 jaar. En dat is pas 18. Maar dat heeft iets met de geboorte te maken. Nee. Ik zat in de gabbers zien vroeger. De kale kop. Waar het smaller is nu, 40 kilo ongeveer. En toen was ik kaal. En toen zag... toen was ze kaal? Toen was ik kaal. Het horen is pas later gewoon groeien. Ja.
Indrukwekkend. Toen zag een vriend van mij, daar hebben ze een eerappelenkop en sindsdien hebben we dat erin gehouden. Oké. Ja. En schijnbaar vindt zich dat zelf zo leuk dat ze nergens anders meer op reageert. Dat is zo. God, de luizienig en de bus aangekondigd als eerappel. Niet dat het erg is, dat is leuk. Maar het is best wel grappig als ergens bus en dan is het eigenlijk eerappel. Zo hadden we eens een keer waar ik met Marco en zie je zijn naam. Waar we naar Movie World in Duitsland geweest. Ik ben een keer met Eerappel in Movie World geweest. En we zien een paar oren aan en ik zeg, het is toch wel lekker hè, dat ze eens een keer gaan en een met dat ik het zeg. En veel alles op bezig. Nou, ze zei toch gerne op dat ogenblik, ze zei toch gerne met een studie vandaag moet lopen, dat is alles toch wel niet herkennen. Op dat ogenblik, gewoon meteen weer op. Eerappel! Eerappel! Ja, ik zeg af en hoe zeg ik tot geen eerappel en dat is best wel grappig. Zit ze in Duitsland. In Movie World, mensen in Duitsland. Oké, is dat niet zo wie, maar er was gewoon iemand die wat is kost. En de hub zit op dat ogenblik erover. En op dat ogenblik wordt gewoon eerappel geroepen. En dan denkt ze eigenlijk van ja, nu zit ze in Duitsland en nu kunnen de luidig nog in met zitten. Dus in dat opzicht is dat wel leuk. Een erkenning, en goed, als lui een praatje met me willen maken. Ik heb altijd voor iedereen een woordje over. En als je tijd hebt, dan is dat absoluut. En die zal ook echt niet de slechtste zien om geen woordje te doen. Echt geen tijd probeert dat ook, want sommige lui hebben na een optreden nog foto's of ditjes of zo. Als we echt een strak programma hebben, dan probeer ik dat dus zo strak mogelijk. En dan kunnen het misschien heel arrogant overkomen naar sommige lui. Maar de lui weten niet wie strak tot het programma is. Of de bus ergens boven de holle bus aan het zwemmen. Hey, de bus ook tegen de shaky DJ's. Nee, is dat ook? Maar dat is wel, dat zie je ook leuke dingen, maar soms ook minder leuke dingen. Nu de bus ook wel eens privé ergens, met familie of wat dan ook. En dan wordt er eigenlijk een eerappel gestuurd. Op dat moment is het niet gepast, maar ja, dat weten die lui. Nou, wie ligt het hals in de deuk? Nou, als we op de bühne zonder Shaking DJ stonden, dan kan één rapper af en toe zo terug uit de hoek komen met zo'n rare dingen. Of was het beer te snoven, of we lopen in een keer weg en niks vergeten aan hoe we doen en kunnen in een keer terug. Heeft er door de lokale catering gekraakt. Toen we echt stond te kijken zo van, in godsnaam, wat is er nu weer aan het doen? Meestal als eerappel begint aan de bako's, dan weet ze dan gaat ergens mis. En meestal gaat er echt ook goed mis staan. Maar het uitziet dan wel een echt pret op de bühne met de meest grote onzin, wat ze met eens bedenken en dat kan echt van alles zien. Of wat kunnen we denken binnen is en dan krijg je Hans omgekleed en zitten we als kip. Dan denk ze denken van ja, hoe hebben ze dat nu weer vandaan gehaald? Of wat kunnen we denken binnen, dan zit er gewoon twijfelkanaal in zijn knoop, dus dan denk je van ja, of er is er weg en dan kun je dan terug en niks bedenken wat is er goed aan gaan doen en dan zet er goed een shot en dan loopt ze naar voet en dan zegt hij ja. En dan krijg je een ganse shot met frikandel en kroket en een handgeluid boeten, want dat wordt dan even goed regelen, want dan had er honger. Ja. 4 worden lid met z'n allen op stap en het bedoel het met gemaakt. 4 zorgen dat een lekker stuk en wordt in het hart geraakt. En ging een kort daarbij als stol en zag de eerappel nu doet hem best. Hier ging dus uit wat tegen on en zag jongens, meer van die slis. 4 lagen plat, platter dan plat. Je dacht nu heb je beet, maar dat wist toen nog niet. Maar als we aankomen, ja, op de vrouwen stonden ze allemaal op te wachten. Wat vind ik van de Shaking DJ's? Ja, dat zijn lekker mannetjes. Ja, wat vind je ervan, Sja? Ja, ik vind het leuk. Iedereen kan eerappel. Iedereen hink aan Michel. Want dat is de knappe maan, zeg ik even, van de Shaking DJ's. Ik vind ze alle 3 wel leuk. Nee, wat nu binnenste met het oranje helm. Dat is Michel. Michel, ja. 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 Dat is geen familie. Ja, dat is wel de knapste, nou, ja. Te zeggen. Nee, is dat nu eigenlijk een film? Jawel. Ja, van... Kom erbij. Maar alleen maar met
Ho! Ja, dat mag even. Wat zijn heel zuur tot duurste neugens. Oh. We hebben niks gezien, hè? Breken. Sleekbreken. Dit komt helemaal goed. Charles, als je hebt puzzels in mijn telefoon. Oh, ja, Vibreert het dan ook? Hij vibreert met foto. Zie wel, neem me niet altijd wel op zijn foto. Ja, dus laat ik zo zeggen, ik heb al heel veel evenementen metgemaakt en het is net alsof een Backstreet Boys aankomt. En ja, het is gewoon al gezellig als de aankomt, wie ze ontvangen wordt door de week. Bijvoorbeeld sterste op een dameszitting en in een keer net geveurig en die deed gewoon hoep. Dat is een leuke dingen wel eens. Maar goed, maar dat maken ze wet, dat gebeurt wel eens. En soms is er wel eens een dameszitting, is zelfs get in het drinken hebben gedaan. In de zaal hebben we goed een deurstoel gehouden en zo van gang maar en artiesten succes. Dat is inderdaad gebeurd bijvoorbeeld in Meer afgelopen jaar. Ja, de sterkste en die vrouwen, ja, die worden dat compleet aangerand. Dat was niet meer leuk. Ze zaten maar op Michel en Marco. Gelukkig is er bij Micha minder. Maar ook ik heb dat al van. Je gaat het allemaal goed Ik ga je mee naar huis. Ja, ik vind het prima. En ik heb nog niet eens gedronken, laat staan. Laat staan als ik gedronken heb. Ja, maar zeg je wel wat een DJ is? De vrouw is wat moeten we daarvoor doen? Dat moeten we nog regelen. Dat vroeg Sia, daar heb ik niks mee te maken. Ja, ik zeg niks. Ik heb al een trek op de kont gehouden en ik heb een op zijn been. Een stuk of weer. Daar komt wel weer. Achterin, een stuk of weer. Daar komt wel weer. Achterin, een stuk of weer. Zingen, zangen, zingen, zangen! Zingen, zangen, zingen, zangen! Einzweilen op de polo! Wacht even. Ik heb hem gisteren met 6 optredens opgehaald en hij was niet gewassen. Oh. Weer op de polo! Weet je wat? Ik hoor niet. Wat doen we, Marco? Gewoon voor een verloten of gewoon voor een weggoeien? Ik weet het niet. Ik zou wel de volgende dingen met te maken op de tafel. Dit zijn hier zijn geweest op 10, hè? Dat zijn al die meubels. Oh, is dat voor ons? Oh, Pils. Want dat is die dingen die wel belangrijk is in je leven, hè? Pils. Allee, gezondheid. I'm Ploosie, Het raarste optreden oets. Meteen dat die aandacht wie hetzelfde kon zeggen. We moesten een leut optreden op een of andere bowling, nee bowling, die waren een schöne boele. En we kwamen er al aan, op het kerkplein daar, een leut. Wie is de stil bijvoorbeeld op een jaarmerk, een leut. Het raarste optreden, Oets, dat wordt toch echt wel een leuk. En we kwamen er aan en we zeggen tegen elkaar, hier is toch hier wel niks te beleven. Er stond een leuke schöne boele, er stond zo'n kioskje op Friedhofstijd in miniatuur. En dan was geen mens. Geen mens. Dat is in 15 maanden. En dan deed zich toch een optreden alsof dat 2000 maanden stond. Gewoon, het is gebouwd, we moeten het gewoon doen. Van binnen te zingen, op een gegeven moment heb ik een vrouw uit een boerderijtje daar tegenover, ik heb aangelopen. Stoppen, stoppen. Je moet echt meteen stoppen. Stoppen, stoppen, stoppen. Vis je aan de kant. Wat is dit nu? Dus we zijn natuurlijk een beetje apropos wat gebeurt nu. Dus ja, Matthijs, we moeten gewoon doorgaan. We hebben een steenkop op staan. Kijk wat, ik zeg eigenlijk. Dus die vrouw die gaat weer, maar dan zegt ze, mijn zoon is een studeren, je moet echt stoppen. Want de muziek zit te halen en alles allemaal. Het is allemaal gewoon. We gaan weer aan de volgende plaat, komt ze weer naar boete. En dan weet ik, poep, mijn microfoon weg.
Ik denk, wat kunnen we doen? Steeds zo vrouw eigenlijk, al het sjaal, al het sandalen. Ik zeg, helemaal. Ik pak de microfoon af, lukt op mijn tato, duidt hem alle schuiventouw van zijn rek, hoort Matthij. En Matthij zegt, wat is dit? Het is een gek vrouwtje. We verstonden alle drie zitten. En die pakt dus de microfoon van Eerappel af en op het ogenblik schiet hij door de microfoon. Vind je dat nog normaal? Mijn zoon is aan het studeren, dit, zo en zo. En jij doet hij maar laten zingen. Ja, boer op het ogenblik, ja, gewoon het een beetje escaleert. En toch echt zegt dat, oh, wat is hij aan de hand? En ze pakt, ik had mijn glaas bier was, en ze pakt mijn glaas bier en goed, dat zuur met de kop in. Dan zien we dan gewoon Shaking DJ's en pakken het glaas weer terug en gooien gewoon een glaas weer terug. Mensen, dat zien dingen wat ik ook altijd bij heb. En dat zien dan geen hoogtepunten, maar dat zien wel dingen wat ik altijd bij zal blijven. En kan ik niet stoppen. Poppie! Joehoe! En amuseert met die gouden klusje op. Allemaal! Ja, Nou, de eerste keer dat ik de Shaking DJ's eigenlijk huurde of dat ik ermee geconfronteerd was, ja, uiteraard zal bij de meerdere luisteren zien geweest. Nummer 6 met Ekalen, wat ze doen. Ik had van tevoren wel al gehuurd via Robert Lozen, maar also Music. Die jongens waar hij natuurlijk ook met dingen bezig om het op te nemen. Maar de eerste keer dat mijn aandacht erop gefocust was, ja, wie het nummer natuurlijk 6 met Ekalen op begon te komen. En voor dan ook altijd bij de 11e kijken, wie krijgt een rol of wie gaat daar optreden, dat we er ook bij betrokken zijn. Ja, zo kwam eigenlijk de eerste keer het contact tot stand met Shaking DJ's, leuk misschien voor op de 11e, toch een leuk nummer, zeg met Ekalen komen op. Dus dat was eigenlijk voor mij de eerste keer dat ik dacht van, hé, wacht even, Shaking DJ's, die komen boven het mijveld, goed, laat ik het zo zeggen. Dat was de eerste keer. Het grootste succes van de Shaking DJ's is toch echt wel naar mijn mening Seks met Ekalen. Toen die plaat uitkwam, toen was het wel echt van bam, we staan op de grote podia's ineens. En iedereen die meezong en als het geluid even stil ging, kippenvel momentje. Ik denk dat dat ook wel de track is geweest waar de Shaking DJ's buiten Maastricht en omstreken groot zijn geworden. Als je me nu echt verheugd wat voor nummer dat we nu zouden moeten doen. Seks met Ekalen, nooit moeten doen. Ik heb ze gewoon niet meer vanaf. Nee, dat is is gewoon eigenlijk voor ons wat Schengen en de gang van Frans is. Ja. Ik heb ze gewoon niet vanaf. Dat is ook zo, ja. Dat is inderdaad zo. Ja. Zo, goeiedag Maastricht, goeiedag Limburg! Hoi! Nog eens te simpelen! Hoe zien die kalen allemaal? Hoe zien al die kalen? Ik wil seks met die kalen! Wat zingt er? Ik wil seks met die kalen! Jongens, wie ons Ik wil seks met die kale.
typische Shaking DJ's geluid is toch wel van de laatste jaren toch wel het tuba geluidje wat de mannen hebben heel veel gebruiken in een nummer. En dat is toch wel echt dit. Dat is bij Seks met die Kale, bij Alles Doorheen. Altijd zit hij erin bij ze. En ja, je zult het horen bij Alles Doorheen. Dat maakt ook als ik de tuba eruit haal, is de hele context van het nummer weg. Dus dat is... Zoals je hoort, dan is gewoon de hele power weg. En als je hem er weer inzet, dan klinkt dat weer echt een beetje Shaking DJ's. En natuurlijk de accordeonnetjes. Het niet van zijn van mezelf, maar op wat consumptie voor de baby. En de man is geen versteld, wat je van nu bestellen, ziet je bloed. En dan is de hele power uit dit nummer weg. Dus de tuba die moest er wel echt in. En dan natuurlijk de accordeonnetjes. Dat is Shaking DJ's. Samen met een stevige kick. Een paar goede claps. Een gitaar. En je maakt zo een Shaking DJ's track. Trompetjes. En ja, jij hebt een Shaking DJ's track. Je zet die zo in elkaar. Nou ja, zo. En dan laat je de heren eroverheen zingen. En dat gaat niet altijd meteen goed. Helaas. En dat nemen wij 6 keer op. Een stukje. Dat, vooral als ze met z'n drieën zingen, dan wordt het 6 keer opgenomen zodat het heel breed klinkt. En dan krijg je het zo. Dus 1 keer klinkt zo. Het niet van zijn van mezelf, maar op wat consumptie voor de baby. Dit was 6 keer. En dit is enkel. En dan zul je ook meteen horen waarom we het 6 keer opnemen. Het niet van zijn van mezelf, maar op wat consumptie voor de baby. Het klinkt heel dun. En met 6 keer bij elkaar klinkt het heel breed en open en vol. En dat moet je hebben op een podium en op een plaat. Een boek en een stuk op alle veer. Weet wel mannen, dit is nog plezier. We hebben trouwens ook nog eerder wat eens altijd helpt met het studio gebeuren, sinds ik het zelf dan. Dat is Roy Moenen. Maar dat is het verlaten. Bisschen stil en zeker luister nu, hey. Ik ben niet zaad, niet maar zo, ja oké, goed. Maar wat hebben we altijd? Ja, dan... Die geeft words, wat ga ik zien, die is aan me lezen. Ja, ik was net, hey. Ja, bisschen stil, ik zeg luister nu. Ik ben hey. Hey, zo stem, hey. Hey, het is het. Doe dat nog maar eens gewoon even. Ja, ik heb het. Hier staat hey. Dat is sowieso niet. Hey, en gisteren mocht dan nog dadelijk zo naar de hand. Dan zit je altijd heel op de stoel. En dan opent er dat scherm en dan zie je daar gewoon jongens luisteren. Dat is de microfoon, zing maar. En Roy is zelf natuurlijk een jaar lang al professioneel met muziek bezig. Dus laten we zeggen, al boel over heet. En dan zie je toch goed tegen ons, stop. Je moet beginnen op deze toon. En niet op met z'n veren op die toon beginnen. Dus dat is wel heel fijn dat er iemand bij zit wat daar kritisch naar loert. En wat je gewoon ziet van jongens, nee, we gaan met een toon neerzetten of we zetten hem even een toon hoger. En ik kom niet tegen zo 5 naar 3. Schreeuwde zij nog wat is. Zo hoog wat er zijn, hè? En ik kom niet tegen zo'n 5 naar toch. Ja. Zo.
En ik kom niet tegen zo'n 5 naar 3. De schreeuwde zij nog. Ja, goed, dat kunnen we goed. De schreeuwde nog, hé, wat is die geen? Werd ze niet nou, dan werd ze nu. Even proberen om de stem nu kleiner te maken. Ja. Dus ja, En ik. Nee. We proberen om met die facetstem. Ja. En ik kom niet tegen zo'n 5 naar 3. En ik kom niet tegen zo'n 5 naar 3. Nou, dat kun je beter volgaas geven. Precies nog één, wat is die heen? Ik denk, ja, 1,5 jaar denk ik nu inderdaad. Dat Roy daar wel altijd bij is, moest ondersteunen met het inzingen van de nummertjes. Wat wel heel fijn is, want of dat met z'n drieën moesten doen, ja. Nee, dan is toen de helft, en de ander is kleurenblind en de ander doet helemaal niks meer. Dus ja, dat of het allemaal wel het fijn is dat Roy is dan met hem. Ja. Een pijlsje geel en groot, in mijn hand constant. Alles geven onderhoed. Geef me genoeg die hand, mijn bed dat staat in brand. Niet meer denken, film kwijt. En ik kom niet tegen zo'n 5 naar 3. De schreeuw is nog geen wat is die heen. Wenst het niet nou, dan wenst het nu. Escalatie voor gas verhoed. Maar ik geef het weer kater. Maar dat is geen verlater. Wist het snel is ik luister nu. Escalatie voor gas verhoed. Ja, dat gaat natuurlijk over het algemeen wel prima. Maar dat is natuurlijk altijd, er zit met z'n drieën weekenden achter elkaar op elkaars lip. Daar wordt natuurlijk wel eens bij gedronken. Daar zie je natuurlijk dingen die wat dan gewoon irriteren bij iedereen. Dat is altijd wat gaat. We zien veel verschillende lui. Michel, Marco en ik, ja, we zien 3 verschillende lui. Soms hebben we wel een haat-liefde relatie. Logisch. Het is zoals je getrouwd bent. 16 optredens in een weekend, 11 jaar bij elkaar. Ja, soms zitten de ups en de downs. Zoals in de relatie de ups en de downs hebben ze dat ook met de collega's. En pas op, dat gebeurt wel eens in een keer gaat. Voor een optreden dat ze zo dicht bij elkaar is op elkaars ding zit, dat ze dan denken, god mijn jee. Ik heb een rappel wel een keer tegen hem geplakt. Ik heb wel een keer met Marco de goedste woord gehad. We worden bijvoorbeeld gebogen ergens en de organisatie wil het zelf, we moesten om 12 uur optreden, maar Michel had er nog afgesproken. Dat was het enige optreden wat we hadden. En om 12 uur zouden we moeten optreden. En op een gegeven moment wordt het 12:30, 1 uur en Michel ging dan met ja, dit zo, maar op dat ogenblik was juist mijn pad. Ja, pas doet en het wordt me een beetje allemaal te veel. Dus op een gegeven moment gaan er nog wel een klein beetje feller op in. Dus tof echt met elkaar nu op zoek wel tof actie gedaan. Dadelijk, maar van beide kanten dadelijk de hoogte geven. Snap je? Op dat ogenblik. En op dat ogenblik steeds de politie gaan, wat is dit? En op dat ogenblik draaien we ons allebei tegelijkertijd dum en we zeggen allebei hetzelfde. En die moest ik dan even bemoeien. En op dat ogenblik loeren we elkaar aan en we schieten allebei in een lach. We kunnen op het moment gewoon echt elkaars goedste vijanden zien. En dan loeren we naar elkaar en dan moeten we lachen en is het gewoon goed. Ja. Ja, we zijn er erg mee bezig. Dus zien we de bühne opgegaan en toen hebben we ook gewoon weer een fantastisch optreden gegeven. En weet je, met front maakt ze ruzie.
Maar ik heb wat wel gehoord, het is niet zo dat vulkanen in de hol vliegen, maar het is wel regelmatig dat we ons even weer aan erin hebben nu. Absoluut, zeker weten. En dat gaat, of we hebben elkaar in huis gegooid of we elkaar open gaan houden, maar we hebben wel echt hevige discussies. Sorry. Volontair doen. Sorry. Sammy. We zijn van het smeden. Ik zie een half uur aan het komen. Dat filmpje staat ook op YouTube, dat weet ik. Shaken Dies in dronken staat naar optreden. Ze zien van nu. Dat is één keer gebeurd in de 11 jaar. Dus, een echt dronken toestand. Daar zien we wel eens leuze avonturen op de reis natuurlijk. Maar, alle drie ook wel. maar dit is ook gewoon de heefeesten. Heefeesten, ja. Maar laten we veel tot zo'n playdate. We zien alleen maar zaad tussen de 11e en de 11e en als woensdag. Alleen maar daar en de rest. We drinken ook alleen maar, we drinken ook maar altijd, ja. Ik drink 2 keer. Ja, doe maar. Jongens, we zitten helemaal netjes onder ijs te Als ik drink, drink ik 2 keer. Dat is meestal door de week en het weekend. Ja, dat is inderdaad, ja. Oh, met de briezels nog. Meer nog? Ja, briezeltjes worden. When I come to call. Oh, I know my love will bring me. When I come to call. Speciaal. CO2 effect. She won't forsake me. En dan komen we. CO2 effect. I'm masturbating in bed. Oh, sorry. Deze opname niet aan mijzelf doen. Sparta, kom maar, dat is toch niks aan het spelen. En doe ik kan. Laat er nog eens met. Niet echt goed, want ik zie zo'n feesten, shaking, DJ's. Sammy! Ja, ik denk het ook. Sammy! Ik ben nog meer dan 4 jaar samen. Dus je kreeg soepes wel eens. We zijn al meer dan 2 jaar samen. Ik ken dich nog maar aan. Hallo! Sammy! Ja! Sammy! Die koosje, ja, ik kan Toen doe ik nog altijd. Wat zijn mij met mij? Wat een mijn gulschop. Wat is dat? Zit ik ook, ja, hartstikke. Ja, maar ik snap wel dat we dan niet meer maken komen. Ja, als dit Dan komen we dan wel samen met Jeff in een bar. I'm masturbating in bed. Ik heb geen favoriete plaat, maar ik ken, er is wel een plaatboeg en ik denk dat het echt van met z'n drieën daar zien, toch voor het kunnen beamen. Dat is een plaatboeg die mijn leven bestreeg, toen wat Pap van Michels doet. En ja, zien dingen gebeurd, boeg van zeg van dat kind Michel en Erap ook beamen, of echt zit al van wow, wat gebeurt hij? Ze zeggen ja, we kunnen zo overal in geloven, we kunnen zo nog eens in geloven, maar het ging goed niet te maken, want ik hoorde en dan begin ik ben aan het zingen en op dat ogenblik zien we bij Brian in de studio. Ik ben aan het zingen, het ging niet goed en het stond maar niet zo lekker. En op dat ogenblik zeg ik tegen Brian, Brian kom we doen nog een keer. En op dat ogenblik gaat de deur open. Deur op touw, gewoon touw. Op dat ogenblik gaat de deur open, dan kunnen we een hele rare wind binnen. En Michel en Erap verloren me gaan, zo van, wat gebeurt er? Ik ging dan de deur toe en ik zet erin en ik zet het nummer erop. Heel raar, het kind zeggen van, waarom is iets niks, waarom is iets te winnen of zo. Maar op dat ogenblik had ik het gevoel van, ja, de paard loopt met dat zit al bij mij over. En ik denk dat Erap en Michel er toch wel kunnen beamen tot dat echt een freaky moment was op dat ogenblik. En dat is wel een moment wat me heel erg dichtbij is gebleven. Dus ik zeg niet dat het mijn favoriete plaat is, maar wel een plaat hoe ik de Michel heel erg had.
Mijn leeft me streek. Boeste och komst, boeste geers, het blijft toch me streek. Staat met historie, victorie en nog wel eens gaat tegenslaag. Toch ben ik gruts op mijn streek iedere dag. Staat aan de Maas, de host ik verneem is de charme, stad van ze was. Het hart van mijn streek, dat blijft lontjes zolang als heel de wacht hield. Kom maar gerust naar mijn streek als je wilt. Als kleine grumman, waar ik al groeit, die had op mijn weg, hoe het mocht staan in mijn streek. Ja, la la.